Goedemorgen, alhoewel het nog net een officiële hittegolf is, hebben we zelfs de oude tijd al heel wat tropische dagen gehad en wie het ook juist werd tropisch op een heel soort plekken in Nederland. Die tropische warmte dat jouwt wel aanleiding tot een aantal zwiere buien, want we krijgen joert vanuit het westen te maken met een keldfront en op die lijn daar krijgen we de zwiere tongerbuien. Ik van de morgen hier we al een paar stevige buien met een soort rijwetter en ik tonger. Het zucht er nu dat er vanmiddag en ik joen een aantal stevige buien komen en die buien die zetten dan terug naar Denemarken en Duitsland. Daarachter dan beter waar. Vanmiddag een temperatuur van zo'n 28 graden in Friesland, maar joen vannacht wordt het droog. En dan gaan we dus naar het waar voor joen vannacht. Opklarings heb ik dan staan, misschien nog een buikje in het oosten van Friesland, maar die zal voortzetten en dan wordt het droog. De temperaturen die komen te lezen om daarbij de 15, 16 graden en de wind is zwak tot matig. Let er even vrij krachtig in het waardgebied en komt uit het zuidwesten. En dan morgen hebben we een dag dat we even bij komen kunnen. De temperaturen die lezen een stuk lager. Het wordt een graad of 21 in het waardgebied tot 23 graden op soort plekken in Friesland en misschien 24 of 25 in het zuidoosten van Friesland. Daarbij een matige windkracht 3 of 4 en die komt uit het westen en het noordwesten. Ik verwacht je geen delslag, maar dat verhoort het wel. Begin uit fruitsig voor de komende dagen. Dan hebben we waanzin opeens weer die temperatuur omheen. Het wordt zo'n 27 of 28. Daarbij is de kans op pittige, stevige tongerbuien en de wind is zwak tot matig uit het zuidwesten. Maar daarna dan komt die wind uit het westen en het zuidwesten, helpt het aan en de temperaturen die zullen naar beneden gaan. Het wordt tongens in vreet een beetje een buiig, bewolkt verhaal, dan weer wat zinnen en de temperatuur die komt op tongens in vreet te lezen om de beide 23 graden. En daarna zucht het eruit dat het weekend droog verrint met temperaturen van 22 of 23 graden.